Horeca en toerisme draait om mensen. Om aandacht, beleving en gastvrijheid. Jij vindt het belangrijk dat anderen zich welkom voelen. De sector is breed en vol mogelijkheden. Maar welke richting past bij jou? Bij Vista College bereiden we je voor op jouw toekomst. In het eerste jaar kijk je verder dan één richting. Je volgt gezamenlijke modules en doet praktijkervaring op via stages. Zo leer je waar jouw talent ligt en maak je de juiste keuze voor jouw toekomst. Met Hospitality leer je hoe je gasten ontvangt, helpt en verrast. Je ontwikkelt sterke communicatieve en organisatorische vaardigheden. In een koks- of bakkersopleiding werk je met je handen in een professionele keuken of bakkerij. Gasten verras je met de lekkerste gerechten en producten. Je leert vakmanschap, creativiteit en verantwoordelijkheid nemen. Kies je voor toerisme? Dan help je mensen bij het plannen en beleven van hun reis. Of ben je het eerste aanspreekpunt tijdens hun verblijf? Je leert klantgericht werken, organiseren en communiceren. Bij Leisure & Events draait alles om beleving. Van festivals en evenementen tot hotels en vakantieparken. Jij zorgt voor een onvergetelijke ervaring. Je leert plannen, organiseren en samenwerken en groeit uit tot een echte allrounder in de branche. Als luchtvaartdienstverlener zorg je voor service en veiligheid aan boord en op de grond. Je leert omgaan met stress, communiceren en scherp letten op details. Met de opleiding Facilitair Leidinggevende zorg jij dat alles achter de schermen soepel verloopt. Service, kwaliteit en samenwerking staan centraal. Dankzij jou kunnen anderen optimaal hun werk doen. Je leert organiseren, leiding geven en samenwerken. Persoonlijke ontwikkeling, zelfstandigheid en sterke sociale en communicatieve vaardigheden vormen de basis van elke opleiding. Welk pad je ook kiest, gaan werken of verder studeren, met horeca en toerisme ben je klaar voor de toekomst. Meer weten? Kijk op vistacollege.nl/horeca-toerisme.